Geachte aanwezigen, dan is het nu tijd om de liturgie te openen op bladzijde 437. Bij dit lied zal de band u begeleiden en ondersteunen. Daarnaast wil ik u er attent op maken dat er na de dienst gelegenheid is voor pils en een plakje spacecake. Start de band! Yeah! Once again! De doellozen, stravelt in de hoenerkop. Alles zie ik op een regel. Een baan, een auto, eigen huis. Doe hier is de roos van die leven. Maar die hier ik alles dat ik voel. Maar van de baas mocht ik naar je UWV. En toen had de bank mijn huis verkocht. Je man, je hield en je roes meer. Toen kreeg ze toen echt ook al die nog. Wat ben je nou wat wakker? Ik doe nog vertrouwen. Mijn baas toen ik je nog verboen. Kinderijn met wat betekent. Mijn herder en mijn wetterhond. Maar ik wist wel dat ik thuis kom. In mijn herder had bescherming van. Wakker, ik doe nog vertrouwen. Mijn herder en mijn wetterhond. Here we go! Dit ben waarom. Doellozen! Want waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder of mijn wetterhoen, die hos is in de lucht go. 1, 2, 8. Bring it back. Då sättes min kia op die namen. Då wennest ik samen bij hoor. Ik hier aan mijn beste maat om Rita. Maar rest die mijn pikant overdoor. Het warm die al heel lang op beheerste. Dan zie ik het al die tienertjoen. Dan lees ik in een televisiedoze. Mijn herder en mijn wetterhoen. So clap your hands. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mij was weet ik je nog verboen. Kinderreis maakt wat betekent. Mijn herder en mijn wetterhoen. Bij ik wil dat ik thuis kom. Met mijn herder en bescherming voor. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wetterhoen. Wat rij ik jou? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn waas weet ik je nog verboen. Kinderreis met wat betekent. Mijn herder en mijn wetterhoen. Bij ik wist wel dat ik thuis kom. In mijn herder en bescherming van. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wetterhoen. En mijn wetterhoen. Koster, vul de kelken.